deze overwinning? Ja, dit was een mooie overwinning. We gaan altijd hard tegenaan. We proberen altijd het uiterste van ons team te pakken. We weten wel van, we hebben meestal tegen zwakkere tegenstanders spelen we wat minder. Dus we hebben van ons coach doorgekregen dat wij gewoon blijven moeten harder werken. En gewoon dit zien als eigenlijk een soort training. En gewoon de kans benutten om ja, beter te worden. Ja, want vaak bij wat zwakkere tegenstanders zijn er wel heel veel kansen. Die waren deze wedstrijd ook niet aanwezig. Nee, dat klopt. Dat klopt. Daar moeten we ook steeds harder aan werken. Toch die kleine kansjes te benutten. We gaan gewoon steeds dichter bij de play-offs. En dat soort kansjes moeten we echt benutten. Want anders kan ons een kop kosten. Ja, de overstap gemaakt vanuit de Benelux trappers naar het eerste. Hoe is die overgang bevallen? Ja, heel leuk. Dus ik kom eigenlijk zonder verwachting ben ik eigenlijk bezig trainen en doen. En ja, toen was Mitch uitgevallen. En toen heb ik gehoord gekregen dat ik hier mocht meespelen. Dat is wel heel leuk. En ik ging om het team te helpen en naar de play-offs en dan naar het kampioenschap. Want is dan in de Benelux spelen nog steeds leuk? Dat zeker. Dat is zeker. Toch leuke oude teammaten en toch hun team, want hun doen het ook helemaal niet slecht. Dus zeker hun ook mee helpen om voor het kampioenschap te gaan. Waar gaat dit trappersavontuur dit jaar eindigen? Dit eindigt denk ik wel heel groot. Het gaat denk ik wel heel groot eindigen, ja.